Welkom allemaal. Ik ga ervan uit dat we nu compleet zijn. Ik zou kort gaan vertellen over van mobile mapping naar NLCS en wat er erna mogelijk is. Een kort agendatje, introductie, wie zijn wij, mobile mapping, van mobile mapping naar NLCS en verder, de afgeleide producten en aanvullende diensten. En daarna is er even mogelijkheid voor wat vragen. Jullie kunnen ze wel vast op de chat zetten. Dan kunnen wij ze ook meenemen. Ik zag alleen net dat ze door elkaar lopen, de vragen. Dus het kan zijn dat aan het einde nog een keer vraagt ervoor. Dus dan zijn we daarvan bekend. Ik ben Magno Veenstra, projectmanager bij Chemicus Landmeten. Verantwoordelijk voor het scanteam mobile mapping en bijzondere projecten binnen de organisatie. Mijn naam is Tim Eikelenboom. Ik ben 3D data specialist of data scientist. Ik heb veel met mobile mapping data gewerkt, ook in het bijzonder met de mobile mapping data die Chemicus maakt. En heb me daarbij vooral bezig gehouden met het maken van afgeleide producten. Dus producten die je op basis van de scangegevens kunt maken. Een kort introductie van wie zijn wij als organisatie. Wij zijn een landmeetkundig bedrijf, georiënteerd op maatvoering, een hele grote poot met kadastraal meetwerk en dan specifiek de 3D-geodata. En over het laatste gaan we het voornamelijk hebben. Vanuit de disciplines die we hier benoemen, doen wij inwinning en modellering, maatvoering, monitoring, deformatiemetingen, grondbalansen, clashdetecties, splitsingen voor het kadaster. En leveren daaromheen nog een breed scala aan producten en diensten. Waar we het nu over gaan hebben is de inwinning met de mobile mapper, de scandata en hoe we daar vandaan naar de NLCS komen. En wat we verder met die data kunnen doen voor je asset management. De dienstverlening die we verrichten gaat over de levenscyclus van de assets, van de producten die we in de buitenruimte zien. We doen daar de registraties van het vastleggen, documenteren. En daarmee proberen we alles in elke fase van het levenscyclus van een object proberen wij te adviseren en te assisteren. Ik zie dat er een vraag is binnengekomen. Heel veel naar een ander scherm kijken. Ja, ervaring van BGT-inwinning komen we ook op. Ja. We hebben een mobile mapping systeem, de Leica TRK Evo en de Neo, de 700. Die meten respectievelijk 1 en 2 miljoen punten per seconde. Waarbij nog 120 megapixel smart views en panoramabeelden worden genomen. Dat doen we met een nauwkeurigheid van circa 4 centimeter. En dat gebeurt door sensoren die erop zitten, als een IMU, een DMI. En SLAM-technologie. Dus dan verschillende technieken waarmee we de kwaliteit naast de GPS-signalen die we krijgen verder kunnen handhaven in de verschillende situaties die er zijn. Ik zal je een klein stukje van laten zien van wat voor data komt er dan uit. Dat laat ik zien in de TrueViewer van Leica. Die is gratis te downloaden bij Leica zelf. Is bijvoorbeeld zo'n beeldopname die er is. Ik kijk even andere schermen op, omdat dat voor het delen makkelijker is. Dit zijn de standaard beeldopnames van de basiscamera. Alles wordt in de basis geblurred, tenzij er zijn opdrachtgevers die dat niet wensen, dat ze het zelf doen. Hierbij kunnen we ook verder inzoomen op de data. Dat is de Smart Fusion technologie die er plaatsvindt. En daardoor kan je dus ook op hoge resolutie nog. Zelfs de stickers op bijvoorbeeld de verkeersli of de lichtmasten zien welk verkeerslicht het of lichtmast het is. En dit is de basis voor het beeldmateriaal. De huisnummerbordjes kunnen we tot bijna 20 meter afstand lezen en leesbaar maken. Als we dan kijken naar, want dit is alleen de beeldopname, als we vervolgens kijken naar de puntenroller. Dan kan je daar de reguliere. Je kijkt hier dus niet naar een foto, maar naar daadwerkelijk puntrol.
En die is dermate dicht dat je daar de onderscheid kan maken in de tegels, de klinkers. Ik zal deze ook nog even laten zien als beeldmateriaal. Want hier verder inzoomen. Maar ook echt op straatniveau zien van wat de situatie van de weg is, de schades en de peukjes, de vervuiling kan je zien liggen bij wijze van spreken. Dit is dus wel de data waar we het dan over hebben. Ik pak even de presentatie over. Nou, wat voor informatie krijg je? Je krijgt een RGB-puntenwolk er vervolgens uit met de mobile mapper. Die op verschillende manieren gepresenteerd kan worden. Dit is op basis van intensiteit of grijswaarde, waarmee we dus verschillende analyses kunnen doen. Het hoogteverschil van de punten. Laag is blauw, hoog is rood. En de klassificaties van objecten. Dus, dus hier zie je de bomen aan alle punten, gewoon in X, Y, Z en een kleurcode. De reflectiewaarden zie je terugkomen. Dus van hoe reflecteert een bepaald onderdeel. Dan zie je dat witte beleiding anders reflecteert. De puntenwolk aan zich, de hoogte, dat lijkt me vrij duidelijk. En de klassificatie, een boom is groen, de auto is afzonderlijk. Dus die kunnen we ook op basis van de klassificaties dan vrij eenvoudig eruit filteren. Bandenlijnen zijn duidelijk zichtbaar en maaiveld. Dus dat zijn dingen die wij ook gebruiken voor het vervolgens opwerken van deze data. Naar een volgende situatie. Nou, een voorbeeld van de verwerking die we dan hebben is bijvoorbeeld een project waar we een DTM moesten maken op NLCS 3D. Dan zoomen we in op de foto's en dan zien we dat we de voorkant van de band eruit kunnen halen. De bovenkant, dit is even vanuit de grove afbeelding van de eerste foto. En de achterkantband, dat wordt semi-automatisch allemaal gekarteerd. We proberen zoveel mogelijk te automatiseren. Helaas is nog niet alles zover dat wij alles daarin kunnen doen. Een AI kan. Kijk, Tim aan. Even kijken, kan AI helpen met die klassificatie of is dat al uitvoerig genoeg geprogrammeerd? Ja, AI kan zeker helpen in die klassificatie voor de puntenwolk. Dus we kunnen ook dat model eigenlijk optrainen door meer data toe te voegen en het zo bijvoorbeeld nauwkeuriger aan te gaan laten sluiten op klassificaties van bijvoorbeeld het NLCS. Ja, daar komen we in het tweede deel van deze presentatie op terug. Als we kijken naar een project dat we hier uitgevoerd hebben, is een project Angelo. Daar hebben ze een revisie gehad. Het ontwerp was in NLCS. We hebben daar werd ons gevraagd om een revisie te maken van de NLCS. We gaan zo op de vraag erin. Een revisie gemaakt van de NLCS. Waarbij we ook de status daarbij veranderen naar het bestaande. Het voordeel is als we een klassificatie hebben, dan weten we ook wat de bandhoogte is. Dat maakt het wel makkelijker in enkele gevallen. In andere gevallen, als we vanuit een puntwolk moeten karteren, dan wordt het alleen gezien wat het bandtype is en bijvoorbeeld de breedte, maar we kunnen niet de totale hoogte van de band zien. Dus dat zijn van de dingen waar wij als landmeetkundig bureau dan tegenaan lopen. Je moest een 2D NLCS tekening opleveren, waar wel hoogtes in geprojecteerd worden. Nou, die hoogtes die hebben we natuurlijk vanuit de 3D puntenwolken die we hebben. En dit kunnen we dus ook weer omzetten naar vervolgens de BGT kaart, waar de BGT klassificaties dan weer inkomen in de NLCS tekening, waar als we dat gedaan hebben, in de transformatietabellen de juiste formaat komen voor de BGT levering. Dus hier staan in principe alle klassificaties in die we nodig hebben voor de levering naar de BGT. Dan kijk ik naar een voorbeeld. Dan kijken we naar een ander project hier in de buurt wat we gedaan hebben. Is voor een reconstructie. Hier moest de DTM binnen de 1,5 centimeter vervaardigd worden. Hebben we dus aanvullende metingen gedaan om die hele puntenwolk binnen de 1,5 centimeter te krijgen. X, Y en Z. En daarop hebben we dus de kartering kunnen doen, waaronder de beleiding en de bandenlijnen. En nog een klein stukje IFC-modellering gedaan van onder andere het kunstwerk. Ja, Chris. Is naar lijnen en vlakken, ja.
Dus het zijn gesloten lijnen waar we op karteren, inderdaad. De automatische kartering is over het algemeen lijngericht, maakt er nog geen vlakken van. Dat is de volgende fase die we handmatig doen. Dus hier ziet zijn de bandenlijnen dus ook wel in 3D allemaal ingetekend. Maar vervolgens hebben we het over afgeleide producten en aanvullende diensten. NLCS en BGT heb ik ondertussen inderdaad genoemd. We gaan het zo meteen nog een klein stukje verder over de TrueOrthos die daarbij gemaakt kunnen worden, de beleiding en verticale objecten die we al geautomatiseerd daaruit kunnen krijgen uit de puntwolken. En die dus ook weer toegevoegd kunnen worden aan de NLCS-lagen. Maar het is veel breder inzetbaar voor bijvoorbeeld Smart City of Digital Twins als basis. En de connectie is dus, ja, de NLCS wel als, wij gebruiken de NLCS altijd als basis om te karteren. Ik geef het woord nu over aan Tim. Die gaat verder in op de afgeleide producten die naast de mobile mapping plaatsvinden Ja. naar de NLCS. Oké. Okay. Mag jullie wat vertellen over drie van onze afgeleide producten? En als eerste zullen we kijken naar onze TrueOrtho, onze eigen orthofoto. Nou, hierin zien jullie een filmpje waarbij je goed ziet dat het omliggende gedeelte is eigenlijk de normale luchtfoto. Maar op de wegen en de stukken waar wij gereden hebben, kunnen we op basis van onze scandata's en de bijbehorende foto's dergelijke ortho's zoals jullie ze hier zien genereren. Waarbij, zoals Maglon net ook al aangaf, je eigenlijk alle details op het wegdek kan zien, zoals scheuren in het wegdek of sigarettenpeuken, zoals je in dit filmpje ziet. Ik zal even doorklikken, want we zien van willen de Ja. tijd dat we er wat snel doorheen moeten. Nou, links, daar zien jullie de PEDOC-luchtfoto die aan jullie bekend zal zijn. Natuurlijk heel handig voor heel veel toepassingen, maar het ontbreekt wellicht wat aan de nauwkeurigheid. Nou, daardoor kunnen wij op de plekken waar wij gereden hebben met de auto, kunnen we een ortho genereren die eigenlijk net zo resoluut is als de achtercamera's die Maglon jullie net heeft laten zien. Waardoor we eigenlijk tot een aantal millimeter nauwkeurig de ortho kunnen genereren. Nou, je ziet ook in de foto rechtsboven in beeld dat je daarbij de haarscheuren dus heel goed van de beleiding echt in beeld kunt krijgen. En dit maakt het eigenlijk uitstekend geschikt om visuele inspecties op te doen. Denk aan het wegdek of de beleiding. Maar bijvoorbeeld ook om kartering op te doen. Ja, deze ligt natuurlijk ook, de ortho's liggen absoluut ook al binnen de 4 centimeter die Maglon net aangaf. Dus je sluit eigenlijk heel mooi aan op de openbare beelden die al beschikbaar zijn. Een voordeel daarvan vinden wij dat je met reguliere luchtfoto's dikwijls toch last hebt van dakranden, bomen of wellicht schaduwval. Nou, omdat wij door de straten rijden. Zie je eigenlijk heel mooi dat dat soort problemen wegvallen en je ook in dit soort straten een heel nauwkeurig beeld kan krijgen. Even kijken, ik zie dat er nog een vraag Ja. binnenkomt. Mogelijk is net gezegd. Ja, dat is geschikt om ook de BGT bij te houden. Oké. Ja. Dus ten opzichte van de reguliere luchtfoto's heeft het toch wat voordelen met betrekking tot dat bepaalde gebieden toch wat inzichtelijker gemaakt kunnen worden op deze manier. Rechts zien jullie ook nog een voorbeeld videootje van hoe zo'n inspectie er dan uit kan zien, hè, waarbij je echt kan zien dat de bandenlijnen en de scheuren daarin, brokkeling, afbrokkeling, teerstrepen, allemaal heel duidelijk in beeld gebracht kunnen worden op heel hoog niveau. Nou, dit kunnen wij aanleveren als de reguliere bestanden, dus PNG of GeoTIFFs, maar wij bieden hier ook een eigen service aan, dus dat kan een WMS of een WMTS-service zijn. Op basis waarvan je dan de ortho's kan bekijken en in kan laden in software zoals QGIS bijvoorbeeld. Dat zou wellicht een mooie basis bieden om ook wat kartering op te doen of inspecties op te kunnen doen. Daarom voortbordurend, ik zag net een vraag binnenkomen over klassificatie van objecten. Bedoel je daarmee ook automatische objectherkenning? Nou, daar zal ik dan nu wat meer op ingaan. En kan je ze dan ook exporteren naar vectorformaten? Wij doen eigenlijk onder andere twee soorten objectdetecties. En één daarvan doen we dus op onze eigen ortho's. Hier zien jullie bijvoorbeeld een voorbeeld van hoe we de beleiding in kaart kunnen brengen. Dit is in eerste instantie objectherkenning, dus dat is een AI-model wat de beleiding uit de ortho's onttrekt en daar vervolgens ook een klassificatie aan geeft. Dus in dit geval hebben we de mate van schade gemeten op basis van de intensiteit en de RGB-waarde en kunnen we zo toewerken naar
dit soort standaarden die toch vastgelegd zijn. In dit geval hebben we toegewerkt naar een CROW-standaard hiervoor. Dus linksbovenin zien jullie een ortho met de beleiding daarop. Links onderin zie je dan dat ze herkend zijn en dat we daar ook al de punten geclassificeerd hebben als zijnde nog intact of al een beetje gesleten. En uiteindelijk kunnen we dan toewerken naar een aantal classificaties. Ik zie dat er nog een vraag over binnenkomt. Jullie lijken zelfs meer te doen dan Cyclomedia, is de opmerking. Dus inderdaad, geautomatiseerd. Is het te veel gezegd als jullie concurrerend zijn met Cyclomedia? Mag ik nog even aankijken, denk ik. Ja. Ja, en dan met een wat hoger nauwkeurigheidsniveau van de data en de locatiebepaling, met name. De resoluties van de camera's zijn ook hoog. De TRK waar we mee rijden, die behoort tot de hoogst geclassificeerde die binnen de Benelux rijdt. Ik zal snel doorgaan, want ik zie dat ik nog weinig tijd heb. Nou, we hebben ook een demo viewer hier beschikbaar voor, dus mocht je hier achteraf in geïnteresseerd zijn, laat het ons zeker weten. Dan kan je ook de beleiding in combinatie met de bijbehorende foto's en de ortho's bekijken. Uiteindelijk kunnen we dit soort beelden toch genereren. Het sluit mooi aan op de PDOC, maar ook op de BGT, waardoor je het ook heel goed kunt gebruiken om situaties nog beterlijk en inzichtelijk te maken, ook ter voorbereiding van gemeentelijke bestekken of bestekken voor de aannemerij. Ook hierbij is weer het verhaal dat we dit als data aan kunnen leveren. Ik ben zeker geïnteresseerd in het testaccount. Ja. Nou, laten we hierna contact hebben, dan gaan we zeker doen. Ook dit kunnen we weer exporteren naar vectorformaten en dus als data aanleveren. Maar ook hierbij is weer het verhaal dat we dit ook als WFS-service aan kunnen bieden. Als laatste, ik zie dat het in een minuut moet, dus ik ga het proberen snel te doen. We kunnen dit voor objecten op het maaiveld heel mooi doen. En daar gebruiken we dan de ortho's voor, hè, dus vooral de objecten op de wegen. Maar ook staande objecten kunnen we mooi detecteren. En dat doen we eigenlijk op twee manieren. Dat doen we door de puntenwolken te klassificeren en daar dan clusters van te maken. Zoals je hier mooi in beeld ziet, hebben we alle palen uitgelicht. Maar ook op de foto's kunnen we staande objecten herkennen en daar dan vervolgens de punten bij zoeken. Ja, het mooie daarvan is, en hier zie je daar een voorbeeld van, is dat die foto's en die puntenwolk heel mooi op elkaar aansluiten. Waarbij je bij objecten eigenlijk visuele eigenschappen, maar ook fysieke eigenschappen uit de puntenwolk kan gaan vastleggen. Dus dan zou je het bijvoorbeeld hebben over qua klassificering over types, maar bij fysieke eigenschappen weer meer over metingen. Daar hebben we twee klassificatiemodellen voor. En sommige werken dan wat beter dan andere als het aankomt op... Ja, dat ligt er eigenlijk net aan in welke asset je geïnteresseerd bent. Maar daar hebben we dus meerdere modellen voor die we ook weer op kunnen werken door ze te trainen. Waardoor assets er later ook weer beter uit gaan komen. Dit heb ik net ook verteld, dus die sla ik even over. We kunnen ook alle belangrijke metingen doen op het moment dat we puntenwolken geclusterd hebben. Dus, zowel... objecten op het maaiveld als staande objecten kunnen wij herkennen en kunnen we vervolgens ook gaan klassificeren. We zijn ook zeker geïnteresseerd om daarover in gesprek te gaan als jullie daarin geïnteresseerd zijn met de objecten die we kunnen doen, zodat we een mooie basis kunnen bieden voor jullie. Heel ja, fijn, Peter. We noteren je e-mailadres en dan zullen we contact met je opnemen. Bedankt voor de interesse, leuk. Zijn er verder vragen? We hebben al een aantal geantwoord. Ja. Even kijken, er staat nog een vraag. Kunnen ook mutaties, wijziging, topografie detecteren? Als het gaat om mutatie, als wij twee keer dezelfde ronde hebben gereden, kunnen wij daar de mutaties uit signaleren. Wij kunnen alleen vanaf de weg kijken natuurlijk. Wij kijken niet achter de huis. Dus dat is dan nog een aanvullende. Oké. Dat was hem dan, denk ik. Ja, dat is hem. Als er verder geen vragen zijn, mijn mailadres en mijn telefoonnummer staan daar. Ik zit nog heel even hier. Oké, Chris. Ja. Als je je mailadres ook door wil geven, dan graag. En dan wil ik iedereen bedanken voor de aandacht. Ja, bedankt.